Hi, in deze video leg ik je graag het verschil uit tussen de ISO 27001 en de NEN 7510. De NEN 7510 is gebaseerd op onder andere de ISO 27001 en een aantal andere normen en is een Nederlandse norm ontwikkeld speciaal voor de zorg. In de NEN 7510 wordt dan ook de structuur gehanteerd zoals die in de ISO 27001 staat. Dat houdt in dat er de 93 beheersmaatregelen zijn zoals die in de ISO 27001 staan. Met daarnaast 8 specifieke beheersmaatregelen voor de NEN 7510. Dus die staan niet in de ISO 27001. Daar komt bij dat de NEN 7510 bij sommige beheersmaatregelen nog wat extra eisen stelt. Een voorbeeld kan zijn bijvoorbeeld een backup. Als je naar de ISO 27001 kijkt, dan staat daar: gij zult een backup maken en die periodiek is controleren. Maar als je naar de NEN 7510 kijkt, dan staat daar: gij zult een backup maken en die versleutelen en periodiek controleren. Dus er komen eigenlijk extra eisen aan jou als organisatie ten opzichte van de ISO 27001. Een ander verschil met de ISO 27001 is dat de beheersmaatregelen, de implementatierichtlijn die daarvoor is in de ISO 27002, niet langer optioneel is. Als in de ISO 27001 mag jij kijken naar die richtlijn, zoals die in de ISO 27002 staat, maar mag je negeren, want het is een richtlijn. In de NEN 7510 is het echter zo dat jij die richtlijn moet gaan volgen of uit moet leggen waarom jij nou afwijkt van die standaard. Dat is dus een klein maar wezenlijk verschil ten opzichte van de 27001. Daarnaast is getracht om in de NEN 7510 ook al aandacht te besteden aan de NIS 2, waar je meer over kan lezen in onze andere blogs en eventueel video's. Zoals gezegd zijn er voor enkele beheersmaatregelen vanuit de 27001 dus nog een extra richtlijn gegeven voor de NEN 7510. Dat gaat om een 14-tal normelementen. In die zin zijn we er al beter vanaf gekomen dan in de vorige norm. Daar waren het 33. Ik hoop dat ik je met deze video meer heb kunnen uitleggen over het verschil tussen de ISO 27001 en de NEN 7510. Vond je dit nou een interessante video of wil je nog meer weten over informatiebeveiliging of in het specifiek de NEN 7510? Bekijk dan ook onze andere video's, blogs of website. Of neem contact met ons op.